Nou mensen, goedenavond. Ik heb naast me zitten Franselisa, apostel Franselisa Henderson. En uiteraard, we zijn hier in Otterland, Zuid-Holland, bij het evenement Empowerment Weekend Zwarte Schuur. En uiteraard niemand anders dan Franselisa Henderson, die dit voor de 5e keer hebben georganiseerd. Yes, 50 keer. 5e keer. Franselisa, goedenavond. Goedenavond. Ik hoor je niet eigenlijk. Nee, met elkaar weer spreken. Ja, ja. Nee, Franselisa, nogmaals goedenavond. Welkom. Dit is voor de 5e keer. Ja, dit is weer voor de 5e keer. Zo snel gaat de tijd, hè? Ja. Oh. Ja. En had u zelf verwacht dat u nou voor de 5e keer dit organiseert? Toen u bent begonnen? Nee, 5 jaar terug had ik nog geen gedachte dat het 5 keer of meer. Ik had gewoon de gedachte, we gaan ermee beginnen. En als ik nu terugkijk, ben ik voor mezelf wel trots. In de zin van dat ik een doorzetter ben. Want vooral, als we kijken naar 2 jaar terug, ik kan zeggen dat ik het 5e keer organiseer. Want ook die 2 jaren dat er COVID was, is het voor mij wel doorgegaan. Oké. Want we zijn die 2 jaar konden we niet hier zijn, maar we hebben gewoon een hotel gehuurd waar we gewoon op 1,5 meter de activiteiten konden door laten gaan. Ja. Dus de activiteit zoals we het hebben gepland in december in COVID-tijd zijn we door. Anders had je nog dit jaar niet 5e jaar. Niet de 5e jaar kunnen 5e jaar. vieren. Het is een soort universum. Ja. Ja. Maar Franselisa, wat eigenlijk ben je eigenlijk bereiken met het empowerment evenement? Zoals je het zelf zegt, hè, empowerment evenement. Dus wat ik probeer hiermee te bereiken, is dat ieder die hier komt, als we naar huis gaan, zichzelf sleutels hebben mogen eigenen. Want zoals je het weet, van vrijdag tot en met zondag zijn er verschillende sprekers, workshopvorms, waardoor er steeds sleutels toegereikt wordt aan ieder die hier aan deelneemt. En ik weet dat, als we kijken bijvoorbeeld naar deze weekend, was het heel veel gericht op de persoon zelf kennis laten maken met zichzelf. Wat is je werkelijke identiteit? Natuurlijk is het heel snel geneigd om te zeggen, ja, God, omdat we gelovig zijn. Maar dat is mijn vraag niet. Mijn vraag nu is van, wie ben jij? Ik wil weten, hoe voel jij je? Bijvoorbeeld, we hebben vandaag een spel gespeeld. En in dat spel wordt de vraag gesteld van, vertel ons iets wat voor jou een succesverhaal is geweest. Maar voor jou. Dus dan ga ik jou niet vertellen bijvoorbeeld van bijvoorbeeld geef ik nu een voorbeeld van mezelf. Wat ik een succesverhaal vind is dat ik dit voor de 5e jaar organiseer. Dit is mijn succes. Want toen ik gehoorzaam was 5 jaar terug en nu ben ik de 5e jaar. En ondanks COVID 2 jaar is het toch doorgezet op een andere manier, maar de activiteit heeft gewoon plaatsgenomen, is het voor mij een succesverhaal. En toen daarna was de vraag van, geef elkaar een compliment op de succesverhaal dat die persoon jou vertelt. En dan merk je dat, het is heel moeilijk om aan jezelf te denken. En iets over jezelf te vertellen. Je bent heel snel geneigd een andere iets anders te vertellen. Van ja, die heeft dat gedaan, maar dat mij heeft... Nee. Vertel iets over jouzelf. En dat was wel tijdens het spel, dat je dan wel merkt dat het heel dichtbij komt in ieder. Nou, wat heb je zelf geleerd gedurende dit weekend bij het evenement? Wat ik deze weekend heb meegekregen voor mezelf. Afgelopen vrijdag was het echt een stuk. We hebben gesproken over de geest, de ziel en het lichaam. Dat wij heel bewust mogen zijn van hoe snel wij zeggen dat het de Heilige Geest is, maar vaak nog steeds in het ziel en het lichaam zijn. En dat wij niet eerlijk genoeg zijn met onszelf. En dan komt dat stukje eerlijk genoeg zijn met jezelf. Want God is trouw aan zijn woord. Maar ben jij klaar om dat stuk ook aan te nemen, om te omhelzen? En dan gaan wij dan op de zaterdagochtend kijken, dan hebben we de eerste trainers, hebben ze eigenlijk over hetzelfde, dat identiteit. Hoe erken je jouw identiteit? De vlees en de ziel. Voordat je dan kan erkennen wat de geest Gods wil, moet je wel weten wie jij ook een persoon bent. Waardoor je snapt, oh, dit is mijn vlees. Want anders weet je dat niet.
dan ben je heel snel geneigd dat je verwacht dat de pastor, de voorgangers dat jou gaan vertellen. Maar Jezus die zegt, ik ga, maar ik laat jou niet alleen. Ik laat je mijn Heilige Geest toe. Waardoor jij door zijn Heilige Geest ook de kennis gaat vergaren. Want dat is wat hij van jou verwacht en verlangt. Dat jij intimiteit met hem gaat hebben. En dan wordt het iets van jou en hem. En zolang je die relatie niet hebt, dan blijf je min of meer of een christen die op de bank gaat zitten. En op iedereen de schuld geven waarom je leven niet vooruit gaat. Of je wordt een christen die, weet je, voor alle kleine dingetjes, halleluja, ja. 2 dagen en de 4e dag ben je weer leeg en dan voel je je nog steeds gebroken en van alles. En wat ik heb meegekregen voor deze weekend is dat Gods woord trouw is. Maar in die trouwheid heb je nog steeds te wandelen en te handelen. Het valt niet uit de hemel. Maar hoe is dat? Gaan spreken, mevrouw Dianelli, die had ook een hele goede boodschap vanavond. Ja. Over je ziel. Aha. Hoe zegt u dat? Je ziel, of je herkende niet? Hoe heeft ze dat benoemd? Dianela, hoe heb je dat benoemd, die thema? Je moet niet kijken, maar zien. Je moet niet kijken, maar zien. Juist. Hoe heeft u zelf ervaren? Hoe heeft u zelf een boodschap aan begrepen? Nou, ten eerste mag ik haar vertalen. En ik heb wel, als ik iemand vertaal, lijkt het net alsof ik op dat moment zelf aangesproken word. Dus alles wat ik hoor, ik vertaal, maar ik luister en neem wat voor mij is. En wat ik vanaf dat ik haar introduceerde, heb ik ook aangegeven wat ik heel fijn van haar vind als mens, is dat zij gewoon durft de dingen te benoemen bij naam. En dat is ook een type vrouw dat ik ben. Want ik geloof dat we in een tijd leven dat we de dingen bij naam moeten benoemen. Want daardoor worden we ook vrij. Maar wat haar boodschap mij heeft laten zien is dat ik niet hoef te focussen op wat een andere van mij vindt. Maar ik moet focussen op wat ik zelf van mezelf vind. Dus dan zie je, dan blijf je weer op die identiteit. En wat God van mij vindt. Want als ik weet dat God bijvoorbeeld zegt, je bent mijn oogappel, je bent het hoofd en niet de staart, je bent het hoofd en niet beneden, jij zal leven om mijn woord te verkondigen. Als ik al die woorden van hem vasthoud, dan wordt dat mijn waarheid. En dan kan het mijn worst wezen wat een andere van mij vindt, want die zullen wel van alles vinden, maar wat vind ik van mezelf? En dat is ook wat zij zegt. Zij zien, maar ze zien niet. Het is net als hij zegt, ze horen, maar ze horen niet. En David en Goliath was een goede voorbeeld dat ze gaf. Goliath zag iets en David zag iets anders. Dus de vraag is, wat zien wij? Wat zie ik zelf? En dat was wat voor mij een eye-opener was vanavond. Wat zie ik zelf? En als ik hier 5 jaar kan staan, is omdat ik iets zie. Wat zie ik zelf? En als ik dat niet had gezien, dan had ik niet 5 jaar hier gestaan. Hè? Ja. Dus. Maar wat voor een boodschap wat Dianelli ook aangaf, dat christenen, gelovigen onder elkaar moeten meer gaan samenwonen. Ervaart u dat ook zo? Nou, ik ben iemand die gelooft in de samenwerking en daarom, als je ziet ook hoe ik dit organiseer, het zijn mensen die van verschillende plekken komen. Het is niet alleen gericht voor mensen die ik ken of mensen die gebonden zijn aan de gemeente die ik dien. Omdat ik daarin geloof. Ik geloof, wij zijn de lichaam. En als we samenkomen, worden we alleen maar versterkt. En als we kijken hoe God werkt als Vader, Zoon en Heilige Geest. Ze zijn 3 in 1. Als Hij dat als voorbeeld geeft, hoe des te meer wij daar niet in praktijk ook moeten oefenen. Dus ja, iets wat ik merk in de bediening vaak is dat we makkelijker spreken, maar in het doen is de vraag van wat houdt ons om het te doen? Ik geef ook een voorbeeld gewoon met jou samenwerken nu. Dit is samenwerken. Ja. En dan kan iemand zeggen, ja, maar hij is toch geen christen, hij is toch geen gelovige. Is dat mijn pre? Moet dat mijn prioriteit zijn? Of moet mijn prioriteit zijn dat de liefde van God getoond moet worden? Yes. En dat in de liefde van God, dan gaat hij doen wat hij moet doen met jou, maar ook door jou naar mij toe. En dat is denk ik wat belangrijk moet zijn. En dat gaat de eenheid brengen in ons als mensen. Niet alleen als christenen hoor, maar in onze cultuur ook. Hè? Ja. In onze cultuur ook, laten we daar even niet terzijde zetten als Curaçaoenaar, zoals je het netjes benoemde net. Denk ik ook zo, vaak gunnen we elkaar niet, de gunfactor. Dat is erg mis.
Maar waarvoor niet elkaar helpen? Waarvoor niet elkaar steunen? En ik denk in het samenwerken, in de eenheid. Waarom geloof ik daarin? Ik geef een voorbeeld op mijn zakelijke stuk. Maar naast dat ik dit doe, heb ik ook een zakelijke stuk. Bijvoorbeeld als ik een klant krijg, dan heb ik een klant, want ik doe ambulant hulpverlenen. Dan heb ik een klant binnen, maar ik merk deze klant en ik hebben geen klik. Maar dan ken ik jou die hetzelfde werk doet als mij en ik denk van deze klant past het beste bij jou. Waarom gun ik jou dan niet die klant? En dat denk ik, daarom geloof ik in eenheid. Want ik geloof in alles wat ik doe, moet ik mijn geloof uitdragen. En als de Vader, Zoon en Heilige Geest samenwerken, kan ik dat uitvoeren. In alles wat ik doe. Maar ik heb ook mij laten vertellen, ik ben ook niet zo lang geleden apostel beëdigd. Klopt dat? Ja, dat klopt. Juist. Dus ik ben nu apostel Franselise Anderson. Ja. Ja. En hoe ervaar ik dat? Dat is een goede vraag. Ik weet niet als ik wat ervaar eigenlijk. Nee, ja. Weet je wat het is? Voor mij is het, ja, je bent beambte als dat. Maar het is gewoon het werk die gedaan moet worden. Ik denk dat dat het meer voor mij is. En ik weet eigenlijk niet eens wat ik je moet antwoorden. Omdat ik geloof echt dat, het is niet de titel. Het is, draag nu uit dat wat het is. En laat dat spreken dat dat het is. Dus het is net bijvoorbeeld, iemand zegt, ik geef een voorbeeld, ik ben ambulant hulpverlener, maar in praktijk ervaar je daar niks van. Dan is het alleen maar een naam. Ja. En ik heb zoiets van, ik wil die naam niet showen, laat mijn werk die naam benoemen. En dat is meer wat ik daarover zou willen zeggen. Okay. Uiteraard ik neem aan dat u bent nu niet zo voor niks zo benoemd als apostel. Ik denk dat het als we kijken over geestelijk gebied, dat u bent gewoon geroepen eigenlijk voor die taak door God. Ja. En wat is je doel? Wat wil je bereiken voor God met benoeming? Het eerste wat ik nu wil ervaren is dat ik werkelijk de wil des Heren uitvoer. En de laatste paar maanden zijn we heel bezig, ik en hij met mij, met zijn blauwe druk. Omdat ik ben nu ook de geestelijke leider bij Stroom van Liefde, op de Oosterhout. En dan merk je van Stroom van Liefde is doorgegaan, de visie Stroom van Liefde gaat door. Maar dat de Heer mij wel heel duidelijk aangeeft, jij gaat nu door, maar met de blauwe druk die ik jou geef. Dus wat ik dan nu ervaar is dat ik, net zoals ik vanavond heb meegekregen, dit is een seizoen waar de Heer met mij te werk gaat gaan, zodat Hij met mij kan dat opbouwen wat Hij graag opbouwen wil. En daar wil ik me voor openstellen van het nieuwe, want dit is helemaal nieuw voor mij. Alleen ik weet dat Hij mij kundig genoeg heeft gemaakt en dat Hij het met mij gaat doen, waardoor ik het ook gaat geloven. Net zoals ik deze 5 jaar doe, denk ik dat dit ook samen met hem moet het ook gaan lukken. Over 5 jaar hebben we gesproken, want dit is de 5e keer dat je 5 jaar dat je dit organiseert. Ja. Zijn er dezelfde mensen nou, of dan zie je een variatie in? Dus, Nou, ik moet wel. of zijn er enkele die elke jaar komen? Ik heb in de groep van vandaag hebben we hebben 4 mensen die voor de 5e keer aanwezig zijn. Ja, want ik zie bekend gezegd van 3 jaar terug. Ja, en echt 5 keer, want ook tijdens de COVID waren ze aanwezig. Dus zij zijn ook echt 5 jaar aanwezig. En gisteren vroeg ik hun ook van, eigenlijk, er zijn er 2 van, dat ze vanaf mei al zo vragen, hoe zitten we? Zitten we december weer in onze schuurtje? Waardoor zij mij ook motiveren om, begin op tijd te plannen, want wij willen zeker zijn dat we daar zijn. En in deze keer hebben we op de zaterdag meerdere mensen gehad, die gewoon de dag hebben meegedeeld van 11 tot 10. En er zijn mensen die nu ook zeiden, oh nee, volgende keer zijn we van de hele weekend. Dus dan moet je misschien alleen die zaterdag proeven. Ik heb ook mensen online die een stukje hebben gevolgd online. Want ik doe een beetje shotscreens van Facebook. Die ook hebben gezegd, volgende jaar wil ik de hele weekend ook erbij zijn. Dus
je merkt wel dat de groep groeit. Ja. En je merkt dat de mensen, ja, er komen meer mensen bij. En het leuke van vandaag was dat ik met nieuwe mensen heb samengewerkt in de workshopmomenten. Die ook zeggen tegen mij, kunnen wij met elkaar gaan praten om te kijken als wij samen met jou iets kunnen organiseren. Alleen voor vrouwen of alleen voor dat. En dat is ook wat ik zeg, die samenwerking wordt weer aangewakkerd bij mij van hé, het motiveren anderen te zeggen, zullen we dat samen een keertje uitvoeren? Weet je wat er mij ook opvalt? Dit is de tweede keer dat ik er nou ben uitgenodigd om aanwezig te zijn. Zijn nou de mannen nou bang? Want ik zie meer vrouwen. Ik weet Zijn die het mannen nou bang? Om, Zijn ze klaar om ja te zeggen tegen de Heer? sorry? niet. Zijn ze klaar om ja te zeggen tegen de Heer? Maar ik denk er wel dat zijn de mannen die geloven zijn. Maar ik neem ook aan dat hun, kijk, dit ook te horen. Ja, maar Maar- ik nodig ze uit hoor. Want dit is een activiteit zoals je ook weet. Het is een activiteit die gemengd is. Want de ruimte om te slapen heeft iedereen zijn eigen privé. Dus daar schroomt het niet aan. Ja. Maar zij hebben er niet op gereageerd. En de ruimte is dan voor degene die wel reageren. Toevallig hadden we overdag vandaag wel 2 mannen. Overdag hadden we 2 mannen. Maar het was meer, allebei waren de trainers. En die zeiden ook van, oh, we voelen ons in de mindere vandaag. Maar ze zijn wel uitgenodigd, alleen ze komen niet. Maar moet ik het nou zo zien bijvoorbeeld dat bij vrouwen nemen sneller initiatief dan mannen? Ik durf dat niet zo te benoemen. Ik denk niet dat het te maken heeft met initiatief. Ik denk van, we zeggen toch onbekend, wat maakt onbemind of onbemind of onbekend, iets van die trend. Ik weet niet of van beide. Ik denk als je iets niet echt hebt ervaren of hebt gekend, dan weet je het nog niet. En je moet het een keertje doen om te weten wat het is. En ik denk dat ze daar nog misschien zoekend zijn. Maar ik kan me herinneren dat 3 jaar terug was en er was een man erbij. 2 zelfs. De Nou, kok- ik heb hem de meegemaakt, kok- 1. Nee, de kok en die Nederlandse vrouw met haar Ja, oké. Weet je nog? Ja, Er waren 2. Rutsen. Ja, Ja, Russell Russell, dat en klopt. die andere Ja. meneer die Ja. met zijn Nederlandse vrouw waren. Maar is er wel niet tijd dat de vrouwen nou de mannen moeten meer gaan bemoedigen van, come on, doe een keer mee. Dat kan. Maar ik weet het niet. Ik zou volgend jaar mijn best doen dan. Ja. Ik heb me niet echt gericht, weet je, dat ik mezelf richt van mannen, jullie zijn welkom. Nee, ik ben in het algemeen, als ik de reclame doe, ook is het een algemene, weet je wel. Vergeet niet je empowerment weekend, een weekend waar je opgebouwd gaat worden, een weekend waar dus ik praat niet gericht op, maar ik geef wel aan, denk eraan, dus een gemixte weekend retreatment. Mannen en vrouwen zijn welkom, of ben je een stel, wees vrij om je aan te melden. Ik weet dat je anders naar huis gaat, dus het is wel zo dat ik wel duidelijk aangeef, man en vrouw zijn welkom. Of man alleen of vrouw alleen, maar ze zijn welkom. Maar de gasten nou die aanwezig zijn, kunt je nou zien, merken dat dit weekend toch iets is veranderd onderaan? Ik denk als je hun zelf hoort praten ook, want ik vraag, hè, en dan zeggen ze ook bijvoorbeeld, ik weet die 2 dames die net weg waren, een van hen zei ook, de vraag was van een van de workshops was van, wat verwacht je van deze weekend? En dan geven ze aan bijvoorbeeld, ja, ik hoop dat ik mijn angst kan loslaten, of ik hoop dat ik inzicht krijg in hoe met mijn angsten om te gaan. En dan was de vraag gelijk daarbij, maar wat breng jij naar deze weekend? Dus je wordt wel geconfronteerd weer met een identiteit. Je verwacht iets, maar wat geef jij dan voor de verwachting die je hebt? En dan, weet je, als je dat zo combineert, denk ik van deze mensen hebben dan gelijk van, dat is een goeie. Dus ik dacht alleen, we gaan praten over wat ik verwacht. Maar ik word geconfronteerd nou van, wat bied ik? Ja. Dus wat hebben ze geleerd? Je moet altijd bewust zijn dat jij ook iets te bieden hebt. Dus het is niet van je komt hier, je verwacht alleen, maar wij geloven ook dat jij iets te bieden hebt. En dan denk ik, als ik dit zo zie, dat is één ding wat ik weet dat ze hebben aangegeven. Oh, ik moest daarbij stilstaan. Dat ik ook wat te bieden heb. En dat ik bij stilsta, waar ik ook ga, kan ik niet denken dat ik leeg ga. Ik moet mezelf voorbereiden van oké, ik ga ergens om dat te ontvangen. Maar ik moet ook wel terug met iets gaan om te geven.
wat ik hem ook hoor van die gasten spreken in zijn preek, van, met het punt van hoe bereid zijn wij om te offeren, Ja. om in te leveren. En ik moet zeggen dat toen ze dat zo zei, ook over het eren, dat ik bijna in tranen viel. Of tenminste, ik moest moest even slikken. Omdat ik merk dat het is waar dat het eren van bijvoorbeeld, vandaag hebben wij deze gastspreker. Het eren van een gastspreker financieel moet je bijna de mensen, weet je, dat moet je doen, die vergeet je moet geven, vergeet niet je offer te nemen. En dat hoeft moet dat niet zo zijn. Nee, maar ik bedoel in die zin, want daarover had ze, hoe bereid zijn gelovigen, christenen om in te leveren. Ik bedoel, we hebben bepaalde gewoonten. Ja. Hoe bereid zijn wij die gewoonten los te laten om Ik moet open zeggen, te zijn? als ik gewoon kijk hier, naar de groep die hier komt, ik vind dat zij veel inleveren. Dan heb ik het niet alleen dat ze de vergoeding die gevraagd wordt geven, ja, want ik moet ook de kosten betalen hier, hè. Maar ook hunzelf. Dat je hier durft en openstelt, je kent niet iedereen en niet iedereen zijn je vrienden en je durft gewoon je zwakheden te laten zien. Of je durft gewoon aan te geven dat je gaat in tranen omdat iets jou raakt. De groep hier vind ik ze leven. Ja. En dat is letterlijk omdat zij zich openstellen voor I'm open for that new that will come today. Want je weet zo, want dan kom ik op een zin in de Bijbel, een Gods woord, wat Jezus zei van als je mij wil volgen, dan moet je gewoon dingen achterlaten om mij te kunnen volgen. En ik merk ook dat er bij veel gelovige christenen dat het een beetje moeilijk is om bepaalde gewoonten achter te laten om echt voor God te gaan leven. Ja. Maar dat hebben iedereen. Dat is een strijd. Maar hoe meer je gaat gehoorzamen, hoe meer we gaan zien dat de dingen beter en beter gaan worden zoals God ons lijkt. Dus, wat wil jij eigenlijk, of wat kan jij geven, vertellen aan de mensen die kijken, wat je vanavond hebt geleerd, gehoord en geleerd, wat wil je eigenlijk geven, wat wil je delen met de mensen? nou, vanavond wil ik meegeven dat het tijd is inderdaad dat wij de Heer vragen of dat je de keuze maakt voor jezelf om niet te zien dat wat een andere wil dat je ziet. Maar dat je gaat zien dat wat jij geroepen bent om te zien. En dat begint om jezelf te leren kennen. En door jezelf te leren kennen, door de Heer aan te nemen als jouw redder, ga je met zijn ogen anders naar jezelf kijken. En omdat je anders naar jezelf gaat kijken, ga je verder kijken dan je tot nu toe hebt mogen kijken. En ook precies wat Dia Nelly had gezegd, ook in haar preek. Dat is iets wat van een van de hele mooie dingen wat zij had gepreekt. Van benoem de dingen zoals ze zijn. Ja. Niet proberen andere mensen te pleasen. En daardoor hebben we geen, zoals de papimenten zeggen, nou, dat is een nabobank. Ja. En dat is geen probleem. Ja. Ik kies mijn eigen bank. Ja. Maar ik vond wat zij zei dat klopt, want als je nou kijkt naar het leven van Jezus op deze wereld, alles wat Jezus vertelde, wordt het in dank genomen. Natuurlijk niet. Dus dat is voor mij ook, dat is ook één ding wat ik ook veel in de gelovigen en christen zeggen van, als je nou iets zegt en de mensen vallen jou aan, neem dat als een positieve ding. Waarom? Dan denken van Jezus hebben ze ook, hij is de God, zoveel God, maar ze nemen hem niet serieus. Nee. Dus als jij iets Als vertelt, jij doet mensen nemen je woord, zullen ze je kwalijk. niet serieus nemen of kwalijk nemen. Jij moet dan weten dat het de waarheid is jouw. Juist. Yes. En dat is ook één van de wat ik aan de gelovigen aan christenen geef. Meegeven, zeker. Weet je van, Wees daarvan bewust. hè. juist. En hij zegt ook, we zullen lijden. En ben ik klaar om te lijden? Ja. En dat stukje vergeten wij vaak. Ja, ja. En dan ga je ook toetsen, ben ik werkelijk die gelovige dat hij zegt dat ik moet zijn? Ja. En dat is gewoon zo. En het enige wat ik wil zeggen,
de Empowerment Weekenden stoppen niet zolang God ons de wijsheid en kracht geeft. En het gaat alleen maar groeien, want Dianeli zei dat we met die jongeren van haar leeftijd, want wij zijn ouder hè, maar dat die jongeren van haar leeftijd ook zoiets gaan organiseren. Dus wij ouderen zullen ons als jongeren aankleden om mee te doen met de jongeren. Ja, kapot spelen. Franselisa Henderson, ik geef u het laatste woord wat jij wil, of gelovigen of niet gelovigen, wat je wil eigenlijk aan hun geven. Ik wil aan ieder zeggen, de Empowerment Weekend, zolang God de kracht en wijsheid geeft, zal doorgaan. Schroom niet, laat het onbeminde niet onbekend blijven voor jou. Want er is veel om samen te bereiken. Want samen gelukken we meer dan alleen. Dus ik zou zeggen, wees vrij als je dit hoort. Om mij te whatsappen of via Facebook kan je me bereiken. Ik heb nog geen TikTok en ook geen Insta, maar dat komt nog. Maar je zou me kunnen bereiken via mijn Facebook-programma Differencia, het programma Pabo Ikubo. Inana Lobo Borhaya, Tour Information, daar kan je alle informaties vinden van de weekenden Empowerment. En ik weet dat wij ook voor meer weekenden gaan dan alleen 1 keer per jaar. En dan wil ik ook gelijk gebruik maken van deze gelegenheid, op deze moment, om alle mannen, ja, gelovigen of niet gelovigen, ja, volgende jaar zorg dat jullie ook aanwezig zijn. Niet alleen de vrouwen. Mannen, jullie kunnen ook aanmelden. Wees die bang. En we bijten niet.